Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordwien. Goeie en welkom bij Noordwien Live. Het is wijze Jan aan het budget dat we altijd een 1-op-1 peteer hebben met een artiest. In dit geval een artiest die al een hele tijd meedraait. Een enorme discografie, al intussen bij elkaar spelen had. Maar ik net vies is van een mooi boek en een mooi gedicht. Sido Martens. Mooi dat ze er even best. Leuk om deze in 1-op-1 te treffen. Want wij kennen elkaar ook alweer een tijd. Behoorlijke tijd, wat dat onbelangrijk. Ja. Maar meestal is het vluchtig, snel even een noemerke. Ja. Het verhaal, we beginnen er nou echt even voor zitten. Ja. Hoe is het met Sido Martens? Nou, maar is wel goed. Ja. Had het druk of net? Nou ja, wat is druk, hè? In principe ben ik maar pensioen, maar ja, de muziek die bleef altijd bezig. Toevallig komt van de morgen komen de boeken, de nieuwe boeken. En ja, ik vind het schandalig om te zeggen, maar deze is ook alweer clear. Die komt in de jest. Dus ja, ik maak terug, Willem. We moeten gewoon terug. Nee, maar ik vind het echt leuk en er komt nog steeds van alles. Dus ik denk van ja, laat het maar komen. En we showen wel weer. Ik wie een beetje in verwarring, maar ik die heel bekend op een gegeven moment zeiden ze het is wel mooi geweest. Maar ja. Nou, in ieder geval het releasen van cd's en dat hele gedoe eromheen. Maar dan kun je het gewoon net litten, hè? Nee. En hier doe ik wel hartstikke genoeg van je. Maar ja, dan een jaar later dan denk ik, ja, dan komt toch weer naar noemen. Ik heb toch een idee voor een tekst. En ja, en dan denk ik, nou ja, waarom net? God zegen de greep en geer maar die kaart. Nee, maar ik vind het echt leuk. En ik wil het echt net onderdrukken. Waarom? Nee, voor mij hoeft het net. Nee, maar het is mooi platen. Dus, Ja, maar mensen denken van ja, wat een bewijsdrang en wat een... maar mij toch? Ja, dat denk ik dan echt. Maar bij mezelf, ik ben altijd al wat scruten met dat soort dingen. Om er maar voor het voetlicht te komen en denk van ja, wie zit er nou op te wachten, wist wel. Maar ja, er is toch een groep mensen. En ik doe het van mezelf uiteraard. En het is mooi om dan te vernemen, een mensen te krijgen. Ja, maar hoe zo nou stoppen? Je gaat dan niet stoppen. Ik bedoel, je bent pas bezig bij wie ze spreken, wist wel. Nee, dus dan bleef dat toch, dan bleef dat toch maar weer komen. En dan denk ik van ja, daar sla ik me ook wel weer terug in. Kijk, het maaien is gewoon het allerleukste. Als er wat komt, dus wel. Dat komt gewoon binnenwaaien, zeg maar. Ik ging er net van zitten van, nou maak ik even dit en dat. En ik weet ook vaak net wat er komt. En vaak, later als het alweer al klaar is. En ik hark het nog een keer na en denk, oh ja, dat gaat daar hoor. Oh ja, dat is daar, die associatie heb ik daar en daar maar wist toch? Dat is heel apart. Het ontstiert gewoon en het is heel organisch. Maar heel dubbel dus? Ja, heel dubbel. Ja, heel dubbel. Want nou denk ik van ja, nou... Ik zal je vertellen, ik heb dat boek van Fungus komt nou. Hè? Dat komt van de man met de drukker, wat ik zei. En dan denk ik dat komt echt door dat corona gaat door. Ik wil al je spullen aan het oprijden. Ik denk van ja, ik heb een zouder en er zit achter het sklot. Er zitten al je doors en kisten. En ik denk van, dat moet een keer even georganiseerd worden. Dus dan helemaal staat er achterwaai die kistjes. Toen voelde ik al mijn oude agenda's vanaf Jen zondag. Want ik ben altijd een beetje chaotisch. En ik denk van, ik moet maar een agenda kepen. En dan kan ik gewoon opschreeuwen. Dan, der en der, salet, wist wel. Eindelijk een georganiseerd leven. Nou ja, zoiets. Maar dan hier in ieder geval een reminder, zeg maar. Een wat verste giet. Dat ik net te laat kom of dingen vergeet. En dus, en dan vond ik van, hier in de zondag al die agendas. En ik van 23 fjouwers, dan denk ik, oh ja, toen kwam ik bij Fungus. Oh ja, jezus mina, wat een optreden, jongen. En dan ging je maar terug en dan ging je maar terug. En toen dacht ik van, nou, daar wil ik wel wat mee doen. Dat vind ik toch wel interessant van mezelf, gewoon om uit te ziekjen. En dan ben ik in die caravan van mij in Hempen zitten gaan. En ik denk, maar het is gewoon papier en opschreeuwen wat stekwoorden en zo. En dan uiteindelijk, dan denk ik, oh, dat weer en dat weer. Want ik kon het nou staven. Want ik dacht van ja, we hebben der en der spelen en dat weer maar die en die. Klopt dat wel? Ja, dat is die 24 november, der en der, 24 in die feesttent. En hier kan altijd bij staan plat, dat weer het heel goed. En dan waardeloos of zo. Of dat soort. Hier kan even zo'n wutje erbij weer, zo van mezelf. Nou, dat het leuk weer of net leuk weer. Nee, ik denk van ja, daar zit wel een prot verhaal in. En ik ken hem maar, meestal bellen, maar Fred Piek nog bellen. Maar is wat manager, Tom Steenbergen. Ik denk, maar wel
goed zitten werd het ook jit. Dus gewoon net al je zwamverhaal. En maar, nou ja, en uiteindelijk wordt het dan, en dan vind ik al je foto's, nou ja, dan kist het al je wel. En brieven, en de brieven die ik aan Tom schreeuw, dat ik ermee ophoud, wist wel. In oktober 24, in februari 24 ga ik mijn laatste optreden die in Dokkum toevallig. Want de weekend daarna is we in Paradiso spelen met een heer Sam Mot. En heb ik een brief kunnen van nou zoek het maar uit. En die brief, dat zit ook al in dat boek. En Tom die hier die brieven van mij weer en die hier er even kopieert. Dus die hier kijk al hier. Dus zo koek het al hier wat sluitend maakt. Wie die puzzel. En ik denk van nou ja, nou is het boeken. Ja, wel mooi man. Dan wil ik straks wie weinig met die UH. Ik denk Funkers hier, natuurlijk het boek. Alle cd's en alle boeken bespreken, dat hebben we echt in Oeren net genoeg gewoon, Sido. Nee. We kunnen krijgen de titels nemen, dan houden we komt nog een keer een week of zo. Of nee? Ja, we doen nog eens een week van Sido. De week van Sido. Ja. Maar eerst even, de best van 49 en even naar die begin. Wie het duo met Piet Kok in allereerste muzikale avontuur of ziet er nog wat voor? Nee, daar zie je eigenlijk niks voor. Nee, op een gegeven moment zitten Piet en ik op een ULO bij elkaar in de klasse. Want ik weer een keer zitten bleun, want ik die niks. En ik weer wel mijn muziek al bezig, ja. Maar nou, door Piet en wij zitten naast elkaar. En dan hier is dat weer maar de Kings en de Stones en nou, neem het al maar op. En de Who. En dan gingen we altijd zo'n goedkoop kladblok van de HEMA. Van dat houtrijke papier zoals, van het Grieze papier. En dan schreeuwen we altijd de naam op en dat scoorde ik naar Piet. Bezetting van de Who. En dan schreeuw Piet op Pete Townsend, John Entwistle en Keith Moon en Roger Daltrey. En dan schreef hij eronder de opstelling van de Hollies. Nou, en dan kreeg ik dat eronder. Dat is een soort voorloper voor de pubquiz nou. Ja, eigenlijk wel, ja. Dus zo weer wij een beetje dwanden in die les. Nou ja, dat weer gewoon hartstikke leuk. Dus wij kochten een muziekexpress. Want uiteindelijk gingen we zelf aan het spelen. En in de muziekexpress stien dan de teksten van nummers. Eve of Destruction of zo, neem het alleen maar op. En dan gingen we de tekst erbij. En dan stien al die foto's. Ik weet nog groot, hier is een middenposter. Zo'n centerfold, heet het er nou. En daar stien dan de small faces op maar de gitaar. En hier is een akkoord. En dan gingen we dat uitproberen. Wat is dat eigenlijk zo? Is het wel? Van alle poster? Ja, van alle foto's. Ja, wisten wij wisten dat net. Dus en dat weer dan de D en dan hoorde ik hier is de A. En soms weet ik helemaal niks. Maar zou weer wat aan het uitvinden. Wat is dat maar de gitaar? Hoe spelen ze dat? Dus zo. En dan ging ik altijd bij. Want ik mocht nooit vriend thuis ontvangen van uw mem. Dus en Piet die ging een mooie kamer al in. Ik sliep met mijn broer op zolder. En Pieter ging een kamer en ze ging een pick-up. En Piet kocht dan wel eens een singeltje. Come On van de Stones, wie volgens mij zijn eerste singeltje. En Chuck Berry noemen. Nou, en dan draaiden we dat bij Piet in de kamer. Want zijn mem die vonden het alweer hartstikke leuk. En dan kregen we een kopje thee, maar een Brusselse kermis erbij of zo. Dus ik werd er altijd hartstikke welkom. En zo hebben Piet en ik die hele muziek ondutsen. Hoe heet dat in het Fries? Ja. Dus dat weer hartstikke leuk. Maar Piet weer cool dus eigenlijk. Ja. En hip. Nou ja. Kijk, ik kom in de arbeidsgezin, dus wij hier dat net. En Piet hier alleen nog maar een broer. En Piet hier had er een gitaar. Dus ik die zakje heel dus wel. En wij kregen niks. Ik bedoel, het klinkt misschien slimmer dan maar het weer om Jermo bij ons thuis. En wie dat de reden dat mem zei, jongens, geen vriendjes hier hoe de vliegen? Nee, maar dat hoor ze gewoon net. Geen gedoog? Nee, geen gedoog. Want kun je zin of net? Ja, weer maar zongen. Wow. Dus we gingen een vakkamer, dus we hadden weer een pronkkamer, maar dat moest helemaal niet komen. Alleen op snijn. Nee, mijn moeder hoort ook gewoon net. Ze komen niet de boter, de conscience uit dan altijd. En alweer smarrigens en wat een soort mietertjes maar op zittenbordje. Ja. Zo. En dan weer of 40, 50, 16 of zo. Maar en bij Piet, Pietje Menvoer, dat wel, dat is weer een Amsterdamse vrouw. Die kwam uit de Jordaan. En dat weer altijd, weer geen probleem. En we zitten eigenlijk altijd bij Piet op een kamer. En dan hier huiswerk kleren en dan jongens om jou wachten. Of zo, om jou wachten. Dan ga ik naar Piet. En dan zie je de platen te luisteren in en zo. En weer geweldig. Vriendschap voor het leven. Ja, want ze hier in zo'n bank dan in een keer. En daar zitten we allebei op. En dan, nummers ontdekken en uitvinden en spelen. We beginnen muziek draaien van Piet in dit geval. Reizen. Simaatje dus, Sido Martens Hewitt te gast. En we draaien straks een heel soort van Sido Martens natuurlijk een prachtig zien boeken. Maar dit is een prachtig nummer van Piet Kok. Eén blik tussen ons, zij zat in de trein naar Harlingen.
en ik ging naar Den Haag. Zij vertrok weg van haar stad en ik heb geen plaats. Zij was op zoek naar liefde en ik zocht naar vergetelheid. Met één blik zei ze me te wachten, maar ik zei haar door te gaan op haar reis. Zij was op zoek naar liefde en ik zocht naar vergetelheid. Met één blik zei ze me te wachten, maar ik zei haar door te gaan op haar reis. Er was één blik tussen ons, zij zat in de trein naar Harlingen en ik ging naar Den Haag. Zij vertrok weg van haar stad en ik heb geen plaats. Zij was op zoek naar liefde en ik zocht naar vergetelheid. Met één blik zei ze me te wachten, maar ik zei haar door te gaan op haar reis. Mooi nummer van Piet Kok. En dat heette Reizen. Dat ben al je noemers trouwens. Het zit op Spotify. Het is een soort album gebaseerd op gedichten. Dus bij deze. En of het ook gedichten en schreeuwerij gaat, komen we zeker bij mijn gast uit, Sido Martens. Wat wie er nou eerst? Het schreeuwen of de muziek? Het schreeuwen, denk ik. Ja, dat weet ik eigenlijk net. Nou ja, ik heb vroeger, ik was er wel met taal bezig. Ik heb vroeger in het poesalbum van ons mem heb ik een heel brief vers geschreven, maar dat heb ik wel zelf betocht. Dat voel ik dan. Later heb ik dat weer omlezen, want toen zei ze mij, maar kijk, hij is vroeger ook nog in mijn poesalbum geschreven. Dus dat weer op zich wel grappig, maar een hele brieke tekening erbij. Maar nee, het interesseerde me altijd wel. En ik heb een skofje. Nee, ja, ik ben eigenlijk, maar Piet en ik ben eigenlijk together begonnen met het schreeuwen van eigen zangjes, zeg maar. En net together, dus er is een soort Lennon en McCartney verlenging in. Maar nee, ik wil elk apart. Maar ja, nou, ik weet het eigenlijk net, er kon wat gelijk op, zeg maar. Want ja, in melodie, want er moest ook wel een tekst bij natuurlijk. Dus ja, soms is de tekst er het eerst en dan is de melodie er het eerst. Meestal bij mij is de tekst er het eerst. En dan komt de melodie erachteraan. Maar er is dus een hele warme, hele mooie vriendschap dus met Piet Kok. Ja. Maar je moet elkaar ook wel ja. Met rust, of je moet elkaar de ruimte is. Wij zijn het helemaal net altijd eens met elkaar. Ik ben een groot Bob Dylan fan en Piet weer een Donovan fan bijvoorbeeld. En dat is nou bijdraaid, want hij volgt nou alles van Bob Dylan. Nee 50, 60 jaar achter is het niet zeker, want het is alleen maar Bob Dylan met z'n berg. Ja, nee, hij is nou aardig bij dat. Maar ik vond Donovan eigenlijk wel een beetje softie eigenlijk. Vergeleken bij Bob Dylan natuurlijk. Maar we gingen er wel discussies over en we werden natuurlijk op heel prot vlak en weer het hartstikke eens. Maar we zijn het eens over de muziek. Zijn in het algemeen dus wel vanuit de jaren 60. Wij staan bij Piet in het portiek naar de top 40 te harken.
Maar ze liet blauw transistorradio, dus zo is het wel. En dan weer de top 40 en dan begon er uiteraard bij nummer 40. En dan is nummer 1 weer, dan weer de batterij bijna leeg is vol. Nou, dus toen moesten we buiten om dan een beetje ontvangst te krijgen. Nee, maar dat was gewoon hartstikke leuk. Dus we zijn altijd maar die muziek bezig. Altijd. Want te vertelde al even dat de posters broektes nog om akkoorden te leren. Hoe dat later ging? Al je autodidact of was ik nog les hoorn? Of? Nee, ik heb wel een heel iets koffertje les hoorn van een kennis van Usmem. Usmem had vroeger in een bandje zongen wel in de Amalfi's. Maar Piet Posma, dat wie destijds wel aardig groot, dat wie al misschien in een oorlog hebben ze echt wel optreden. En die had ook wel eens een gitaar voor me in mijn naam. Maar hier ik helemaal geen, de week 12 treden, maar hier ik helemaal geen, nog dan wat mat ik maar een gitaar wist wel. En daar heb ik echt nog wel ben wel een paar keer bij een wedstrijd. Hij went in de Aard van de Nierstreet, dat weet ik nog wel. Hier in Papagaai, hier is daar beneden. Hij hierde daar een kamer daarboven. En hij rookt als een ketter. En die hele kamer is hier blauw van de rook. En hij dansen met meer in de morgen of zo is het wel. Van dat soort zangjes en per akkoord heb ik toen nog wel leerd. Maar dat heb ik me heel kwaad worden, want hier helemaal in nog dan. Maar ja, dat heeft misschien maar die ontwikkeling, maar die puberteit en maar toen kwam wel die muziek. Ja, en wij vonden dat geweldig, jongen. Ja, wij gingen eigenlijk altijd te wandelen. Dat klinkt al, nou is het heel erg hip. Het is nog wel hip, hè? Ja, dus, maar wij gingen altijd... Nee, maar is het cliché toch weer. Op een gegeven moment, als je er maar langer nog volgen wordt, alles op een gegeven moment weer modern. Ja, maar. Ja, dat is ook zo. Want al die jongens hier in een poeg of een zondag of zo. Maar wij gingen te wandelen in school. En dan hier we het alleen maar over muziek. En dan staan we bij het Vrijheidsplein. Dat kist wel misschien, maar die drie hele grote heegeflats, die 10 heegflats, die waren destijds aan het bouwen. En dan koerste boetenom naar boven. En dat mocht eigenlijk net natuurlijk, maar dan gingen wij naar boven. En dat zoek ik nou niet meer door. Maar dan stiert die stekkerij, dat stiert er echt nog net goed omheen. Dus we hangen al hartstikke gevaarlijk. Maar dan stieren we naar boven en dan weer wat filosoferen over muziek. En dan roeren we hierin en daarin. Dat weer, ja, daar heb ik mijn conditie op die. Nee, transistorradio valt al even. Ja. Blaren, Ja. wien dat de podia of de middels om erachter te komen wat er speelt op dat. Ja. Want hoe is aan Bob Dylan? Die had wel een aardige rol in die muzikale leven spelen, volgens mij. Ja. Hoe is die in die levenkamp? Via de radio's? Ja, via de radio. Hier is de BBC Folk on Friday. Hier is het. Dat ontdutsen we op een gegeven moment. Ontdutsen we dat. Hoe? Gewoon op de radio? Ja, gewoon op de radio. Folk on Friday van de BBC. En ja, die hier dan die draaien van Bob Dylan, maar ik van de Pentangle, Burt Jansen en John Rambo en Incredible String Band en al die folk dingen die hier net zo bekend waren. En daar kwam Bob Dylan natuurlijk ook voorbij. Maar ja, dat triggerde onze belangstelling in folk. En dat heeft zich dan ontwikkeld. Ja, dan gingen we naar Van den Akker, de platenzaak wissel. En dan die hier dan... Wie wilde er dan net? Nou, we hebben we er ook wel. Ja. Maar die is de SES, een Special Import Service. En die is Transatlantic, dat weer een Engels label, wat eigenlijk alleen maar folk uitbracht. Dus Davy Gray, de Pentangle, Burt Jansen, John Rambo en Burt en John. De wereld aan folk. En daar koers dan bestellen. En dat door dan 3 weken. Dan bestellen Van den Akker bestellen die platen in Engeland. En 3 weken later dan kreeg je van ons, ja, die platen er dus wel. Dan zit er zo'n speciale sticker op. Maar Special Import Service. Nou ja. En zo ben ik aan de eerste LP van Bob Dylan kwam. Welke wie dat? Die hiet alleen maar Bob Dylan. Er zit een sappe foto met die gitaar. Daar zit ook House of the Rising Sun bijvoorbeeld op. Wat hij... Letter komt er dan. Ja, er zijn mensen die dat al onderzoeken, dat interesseert me. Maar dat schiet er dan. De Animals in daar een hit maar in 64, ik weet niet precies wanneer. Ja. Pimmy daar net op vast. En hij had dat arrangement pikt van de Animals. En dat had er dan broekt op de eerste LP. Want hij hier het liedje echt weer stellen van Erik van Schmid. Die zou het opnemen, maar hij weer krijgt even weer. Maar ja, dat is ook wel weer van dat soort verhalen krijgt dan ook. Ja, maar, bibliotheken hoeveel staan. Ja, ongelooflijk. Maar dat is natuurlijk, ja, en zo kwamen wij helemaal in die verhaal. En later kwam dan de Fairport Convention natuurlijk, hè, maar Rich Thompson, Sandy Denny en Steel Ice Band in mindere mate. Dat vond ik net zo interessant, maar Fairport Convention vond ik eigenlijk geweldig eigenlijk. Ging je naar concerten? Of wie niet er al überhaupt? Ja, zeker. Hier is de Pauwwous in de Harmonie in Ljouwert, hè. En hier is dan Provatja, hier is achter bij de Friese Academie, bij de Prins Thun. Hoe heet het dat? Ik weet niet precies hoe dat ziet. Nou ja, wij gaan gewoon naar de bandje. After Tea, of T-set hebben de show. En op die Pauwwous in de Harmonie, ja, dat was echt een groot festival. En dat weer de Incredible String Band bijvoorbeeld. En Arthur Brown en de Crazy Flames. En dat weer van alles. En daar gaan we natuurlijk altijd heen. En dan zie je het bij Varon op de Shem. Wat voor gitaar hebben ze, wat voor akkoorden broeken ze. En hoe zit het allemaal in elkaar? Ja.
Ja, we zijn hartstikke nieuwsgierig en leergierig. Ja, het beheerst dus leven eigenlijk, zeg maar. Ja. In ieder geval mijn leven. Ik denk Piet zijn leven ook wel. Ja, met Piet en muziek, dat is ook Ja. niet in. Hè? Dat Ja. is bij Ryan natuurlijk extra. Ja. Ja. Aas, het verhaal, dan geven we heel langzaam naar de actualiteit daar. Maar even een van de zaken die draaien hoor. Farmers Union. Echt nog. Come listen to my story. I tell you no lies. How John Lewis did meet a poor little lonely rice. He asked her to meet him at Adamson Springs. He promised her money and other finer things. So fool-like she met him at Adamson Springs. But no money did he bring her, no other finer things. Go with me, little me, and away we will go. We'll go and get married, and no one will know. She climbed up behind him, the baby did go. But down to the river where deep waters flow.
People searched for Romy, but she could not be found. Two boys went out fishing one fine summer's day. They saw little Romy's body go floating away. They threw their nets around her and drew her to the bank. Her clothes all wet and muddy, they laid her on the land. They called for Johnny Lewis to come with that play out before her out that he might see her face. He made no confession when they carried him to jail. No friends or relations would call on his bail. Omi Wise van Farmers Union. Ik draai het omdat Sido Martens hier te gast is. Welke tijd is dit? Dit is nu een zondag of zo. Maar het is pas in zo'n 28 of zo opname. Maar wij dienen dat al in de zondag. Even de volgorde van dingen. We hadden toen in vriendschap gewoon met Piet Kok en de Squall een beetje. Ja. En dan komt de stap naar de eerste groep. Wie dat nou, Fungus of Farmers Union? Nee, dat is Farmers Union. Jawel, hè? Ja. Op een gegeven moment, wie in jou dan een oren bent, example hier is, let er weer het Pugh's Place. En die houden op. En Pugh's Place, daar spelen aan de Kalma in. En aan de Kalma dat we volgens mij een Dubliners fan. Een beetje kroegfolk, zeg maar. Maar die wil eigenlijk wat folkachtige dingen spelen. Nou ja, en Piet en ik gingen, wat ik zei, naar bandsysteem te zien. En example, die spelen doen op feest in Salenskaaf. Interschola, dat is een georganiseerd schoolfeest, zeg maar, van Prots Kwalm. En dan koest erin. En dan speelde example als eindwissel. Dat kost op doen ze, maar dat dienen wij dus net. Wij doen ze net. Dus wij stien van die band om te jaren en te zien. Nou ja, dat kist het vol. En die spelen een keer in Goes. Dat werd nou, hoe heet dat? Het VEC hiet het echt niet meer. Ja, we krijgen die vaccinaties. WTC, hè? Het WTC hiet het nou, daarvoor het VEC en de Frieslandhaal het echt nog niet. En hier is van die cafés voor, van die boeren, wat die boeren zitten, maar de veemerken. En daar weer Goes. En daar weer echt nog wel eens, daar gebeurt echt nog wel eens feestjes van Squallen. En daar spelen example en daar ben we echt een keer geweest. En dat klinkt me nog goed heugen. En dan spelen Nanne en dan spelen Vibrafoon. Ik in die band. En dan is die altijd zo, want het wie altijd zo ook griezelig heurt. En dan is hij dan samen die heel les van zijn eren en zo. Dus die wil eigenlijk orenmuziek spelen. En zo ben we met hem in contact aan. En die wil eigenlijk meer die folkkant uit. Dus en doe weer in Greens wie nog een band. Ik weet echt niet hoe al die contacten roemen hier. Maar op een gegeven moment, daar wil Lidwien Schaper, wie de zangeres. Nou, die is dus nou ik. En toen weer mijn vrouwen, mijn Nana, Lidwien, Piet en ik. En dat werd de Farmers Union. Uiteindelijk, daarvoor hiet het nog Pala. En dan weer van mijn zoon, Jan ten Brug, had het nog bij spelen. Die speelde dan dwarsluit of zo. En nog een Buck, die speelde echt in een hele bekende rock and roll band. Maar ja, het weer gewoon in die periode, eind jaren 60, begin van, het weer tijd voor orenmuziek. Psychedelische muziek, wat meer wist wel. En nou ja. Een hele spannende tijd. Ja, want eigenlijk al je retro en dan doen we dingen nij op een moderne wijze. Hè? Maar dan komt er een moderne sauskoe in. Maar doen we er niks op nij te doen. Het is echt nij, hè? Ja, dan moest het heel je uitvinden. Hoe spannend weer dat? Ja, dat weer gewoon geweldig. Want eigenlijk koe alles wel. He, want de weer net van die straminen west binnenbleeuwmars. Want de weer in genre. Alles cool. Tenminste in uw vrouw dan. Hè? En dat weer natuurlijk. Die vrouw weer heel groot internationaal. Maar de cool volle meer. En de dienst het gewoon. Clear. Elektrische gitaar in folkmuziek. Ja, dat die je net. Of een dwarsluiter bij of zo. Of een saxofoon erbij bij folkmuziek. Ja, dat die je net. Maar ja, waarom niet? Als het klinkt, dan klinkt het. En dan doe je dat gewoon. Dus zo is dat Farmers Union. En uiteindelijk is dat een beetje wel, dat model wel wat meer ontstaan. En wij komen meer de context van de Pentangle en zo en Fair Convention. Ja. En dat weer hartstikke leuk. Maar ja, we hebben nog bij Chris een Sjoukje, Chris Torens, maar ik weet niet, Pieter Torens met zijn broer, dat weer een fijn schilder, kunstschilder nog.
Hier is een scene een beetje, maar Hubertus de Jong en Herre Hooghiemster. Hier is de hippopotamus, dat weer al in een beetje, ja, wat een prot bloot en dat soort dingen. En dat heb ik nooit gedaan. Maar dat is weer een beetje een wazige, spirituele scene. Hè? Vegetarisch eten, macrobiotisch. En allemaal blije dat soort mensen. dingen. Allemaal happy people. Happy little tree om Bob Rosman. Happy En mijn happy little accidents, ja. En Chris en Sjouk, en dan wie ik de tijd dat mensen naar Boetentag in te wijn wist wel. En Chris en Sjouk hier bijvoorbeeld, die gingen ergens boven Sint-Anne in een hele grote oude pleats. Midden op een rond en het weer simmerdaai weer te geweldig natuurlijk. Maar ja, winterdaai in de juist. Het tocht aan alle kanten. Maar ja, en daar hebben we nog een demotape opname. Maar Piet van der Wal, die hier zijn hele grote, hier is vroeger in auto's die is het E-track. Dat we hier nog voor de cassette, dat we hier van die grote band, maar 8 sporen. Die zie je vooral in Amerikaanse auto's. He, want die hier als zo'n cassetteband zie je, dat we je eindeloos rijden op die grote highways. Dus die een E-track. En Piet hier zo'n grote machine, hier dezelfde wie elkaar plakt, bouwt, zeg maar. En daar kun je er E-track dingen mee opnemen. Dus dan hebben wij ook, maar dat hele grote ding is er in een busje naar Chris en Sjouk in die boerderij. En hebben we in de kamer een demo maken, wist je wel. Maar ik maar dit noemen we bijvoorbeeld, een stuk of 5, 6 noemers. En daar is een cassette van maken, gewoon een normale cassette. En Sjoerd Couperus, wie is manager. En die kerst nog Ja, wat ja. Peri Verlien Verstoorn. Ja. Jarenlang het bevrijdingsfestival eigenlijk kapot en daarvoor gezet, hè? Hippopotamus en manager van meerdere groepen. En die begon dat rond te sturen. En nou sturen ze een mp3'tje of zo maar de mail. Maar toen stuurden al die bands die stuurden cassettes om optredens te krijgen, weet je wel. En op een gegeven moment kwam die cassette in Maasluisteren te landen bij de Toverbal. Dat weer daar een psychedelisch jongerencentrum. En daar weer Tom Steenbergen, de manager van Fungus doe, maar ik, programmeur in dat jongerencentrum, die kreeg dat. En Fungus bestiert destijds uit 3 meisken en een van die meisken, die houdt er mee op. Dus die jongens zitten nou van ja, wij willen eigenlijk ook een beetje die elektrische kant op. Crackers Fairport en Crackers de Pentangle en Steel Eyes Pen. En die zochten een elektrische gitarist. En zij en dat bandje, maar ditzelfde noemen was nog Craig Jerreliest, Oh Me Wise. En daar speelde ik dus elektrische gitaar op. En ik dacht van, verdorie, eigenlijk zouden we hem erbij aan matten. Ja. En zo is dat kwam, dus contact met Sjoerd West. Want het probleem met Farmers Junior weer, Pieter kreeg op een gegeven moment geelzucht. Nee. Dus die moest heel lang in de verduisterde kamer lezen. Oh. Totdat we bij. En wij kregen een ongemak in de eitunnel. Waarin de bus is maar in stront. Dus dat houdt een beetje op, dat Farmers Junior. Sjoerd heeft dat ooit neemt in. Door letter die LP kwam. Er zit een boekje bij van in de Farmers Union een bloem in de knop geknakt. Nou ja, en bad karma, zonder iets wat ik zeg. Ja, bad karma. Hey, even, sorry. Nee. Oh nee, erin leeg. Ik vind dat hartstikke leuk, die verhaal. Maar even als aanvulling, en misschien ik wel even als punt straks nog even te bespreken. Op YouTube, modern medium, dus die een filmpje van Farmers Union. En er zit een leuk commentaar onder. Ik zit net helemaal vol. In het begin van de jaren 70 waren er 2 bands die aandurfden om volk met elektrische instrumenten te spelen. Daar hiest het dus al een beetje hoor. Fungus en Farmers Union. Ja. Dat weer dus wel gewaagd. Ja. Maar worden we. Ja. De echte focus die moest er niks van hebben. Nee, die moest er niks van hebben. Daar ben je eigenlijk om veroordeeld, Ja. zeg maar. Terug de diehards. Terug de Geitenwolde Sokkenbrigade. Ja. Nee, maar dat is weer wel moeilijk. Kijk, de folk weer er wel. Kobi Schreier is bijvoorbeeld in de Waag in Haarlem. Die echt een hele. En die had ook heel pro-dingen van de muziek, van het genre, zeg maar. En die is natuurlijk de Shepherds, dat weer een beetje folk nou. Merkt toch hoe sterk en dat soort polities. Op een keurige manier, al je keurig in de kleren. Maar ja, dit weer, een revolutie is een groot woord. Maar in Engeland weer het echt wel een revolutie wat ze daar dienen. Nou, en dan denken aan het verhaal van niet de mensen, Jimi Hendrix. Die de blues natuurlijk op een hele andere manier spelen als de traditionals. En die kregen een beetje hetzelfde gevoel. In de blueswereld moesten ze niks van Jimmy hebben. Nee. Omdat hij dat met de elektrische gitaar te experimenteel verkracht, om het maar eens plat te zeggen. Ja. En je had dat, ik bedoel, street is misschien een groot woord. Ja. Maar het is wel een denkje in Holland. Die mag wel zetten van de hele wereld wel akoestisch. En wij dat nou elektrisch. Ja. Daar zit wel lef achter. Ja, Dat snapst? Ja, maar wij voelen gewoon dat het kennen. Wat ik zei, die experimenteerdrang. Waarom net? Het klinkt toch. En wij hier een goede voorbeeld. Want
Fabricant Wensen hier hetzelfde probleem. En zelfs de Pentangel, wat echt eigenlijk wel een pure folkband weer. Wel een beetje wereldmuziek, jazz achter en zo. Maar die spelen eigenlijk in principe echt akoestisch. 2 akoestische gitaren en een akoestische bas. En een hele mooie slagwerken. Maar die gaan echt maar, want John Rambo, die ziet echt op een gegeven moment mijn Gibson op scoort. En die zitten er altijd bij. En die heb ik echt wel zien in de stad Schouwburg en Grijns bijvoorbeeld. Een geweldige band. Al geweldige muzikanten, jongen. Dat echt... Die heb ik echt blind op studeerd op die platen. En uiteindelijk bleek het dus dat zij broekt net de gewone traditionele stemming, maar ze hier van die iepe stemmingen. Dead Get en allemaal van dat soort dingen. Dus, en ik denk, hoe ken dat nou? Want hier is natuurlijk geen YouTube-filmpjes om dat even te bekennen. Nee, en 20 keer te herhalen. Nee, en even, oh ja, daar zit die vinger daar. Oh no. Maar goed, dat is wel een overhaal. Maar het gebeurde gewoon. En dat wie een venster wat iepen hier en alles cool. Ja. En maar Fungus zegt die toch net van waarom moet dat Sabeleo als het altijd west is. Ja. Je moet af en toe even naar je bloed in en je moet dat verder brengen. En dat blijkt dus wel, dat het aansloeg. Ja. En dat werd ook omarmd. Maar we hebben in het begin wel een prot commentaar kregen van die Jan Viool, dat weer dan een folkblad wist wel. En dat kon net via heiligskennis. Maar ja, Bob Dylan had hetzelfde gewoon. Die gaat op een gegeven moment ook elektrisch. Ja. Nou, Judas, bekende kreet. Ja, het beroemde film, kijk, dat hij daarop reageert. Ja. En eigenlijk zijn publiek op een flikker haalt. Play it fucking loud of zo. Ja, mooi toch? Ja. Hoe Fungus dan geven we wat van draaien. Straks oer Kaper en Varen, de grote hit. Daar heeft nog 3 naar je versies van opname. Dus ik doe wel lering om die uit te noemen. Net vanwege die 3 versies alleen. Er zit een boek bij. Nou, maar staan maar even over vertellen. Ik draai met oors. Een boer ging naar de wei. Ah ja. Zij was in de wei, dan stond zijn vrouwtje al aan de deur, gekleed al in het zij. Mijn man die is toch naar de wei, dacht zij. Mijn man die is toch naar de wei. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Mijn man die is toch naar de wei. Toen kwam er een officiertje aan. Die bleef op dat dametje staan. Hij greep eens aan haar boezelaar. Zij liet het maar stilletjes begaan. Mijn man die is toch naar de wei, dacht zij. Mijn man die is toch naar de wei. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Mijn man die is toch naar de wei. Wil jij een gulden verdienen van mij? Een gulden is waarlijk wat duur. Maar voor zo'n aardig lief vrouwtje als jij sta ik er zo vast als een muur. Mijn man die is toch naar de wei, dacht zij. Mijn man die is toch naar de wei. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Mijn man die is toch naar de wei. Dat kleedde zeer spoedig uit. En toen hij daarna stond, toen werd er al aan de deur geklopt. Hij viel er van schrik op de grond. Dacht jij dat ik was naar de wei, zei hij. Dacht jij dat ik was naar de wei. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Dacht jij dat ik was naar de wei. Ach lieve man, vergeef het met deze keer. Ik zal zwoegen en werken, zo hard als ik kan. Ik doe het van mijn leven niet meer. Ik ga liever met jou naar de wei, zei zij. Ga liever met jou naar de wei. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Ga liever met jou naar de wei, zei zij. Zo'n wei, zo'n wei, zo'n dwingelandij. Ga liever met jou naar de wei.
Een boer ging naar de wei. Het nummer komt van Fungus. Dit is een letteropname. Maar ik dacht, het is wel aardig om even naast Piet Kok er wat orenstemmen te hebben. Sido. En straks geef ik nog solo-nummers van die draaien. Want dit nummer haast won mij scrum. Maar dit is net 10 uitviering. Hè? Nee, ik heb er echt niks aan bijdragen. Nee, oh ja, ik net bij scrum. Nee. Het is echt een bestaand nummer. Hè? Wij spelen al die eigenlijk traditionele nummers die het al... Ja, hier is het volksliedarchief van Aten Doornboys. Die had 1300 oorleveringen gemaakt. En die in een heel groot archief, die ging mij een bandrecordertje naar de bejaardentehuizen. En vreeg aan de mensen, ken je nog liedjes uit je jeugd? En daar komt een heel groot materiaal wat wij eigenlijk op de eerste LP van Fungus en de tweede LP van Fungus spelen. En dat bewerken wij op een moderne wijze. Kapervaan is eigenlijk echt gewoon een bennensankje. Wat ze in het Westen op squallen leren. Ik heb dat nooit geleerd op squallen, dat doe ik net waarschijnlijk. Nee. Maar dat weer daar een bekend bennensankje. Ja. En dat hebben we dus modern vervolgd, als het ware. Ja. Maar, want ik noem maar wat draaien weer qua single de opvolger van Kapervaren. Hè? Ja. Tipperaren en verder is net Kapervaren. Ja. Ja, Fungus. Ging dat heel snel of juist net? Nou ja, die cassette die kwam dus bij Tom Steenberg en dat telefoneren over en weer. En toen ben ik daarheen geweest in 23 of zo om een keer te praten. Maar Fred Piek, dus dat wie dan een beetje de leiders is maar. En Kees Maat en Fred Piek weer de eerste, die weer een oerbleun van het trio. En dat weer een akoestisch trio. Bob Dekens zit erbij. En die hier de genoeg van, die ging voort. Die is letter weer omkwamen. Dat is dan al die toestanden geweest. Maar goed, gelukkig ook met in het... maar te bemoeien, maar rechtszaken en toestanden al. Ja. Oh, dat ging heel vier dus. Ja, dat ging heel vier. Heel onprettig al. Maar natuurlijk ook inherent onder de muziek dat op een gegeven moment muzikanten en bands. Ja, het gaat dan linksom, rechtsom en centrage te maken. En vaak, it's all about money. Vaak, hè, toch? Ja, maar goed, ik kan er dus bij praten en ik ben er nu in Vrouwbuurt, waar een JP van de Beeld Street 22 naast buurvrouw Houkje. En dat weer een huisje van Sikke Hoytema, de grote boer daar in Vrouwbuurt. Van 4 goenen in de wieken. Maar dan stuurde Fred mij een bandje op. Dus dan zag ik gewoon een bandje voor op een bandrecorder. Geen bandrecorder. En dan ging ik oefenen. Al die dingetjes, jigs en reels. En dan ging ik erheen naar Vlaardingen. Om te repeteren en dat soort zaken. Dus uiteindelijk zei ik van, dit wordt wel wat. En we hier een Koos Pakvis erbij, weer elektrische bassist. Dus ja... Wij hier een repertoire. En Fungus hier al in december 23 weer een singles uitkwam. Farewell to Tawati. Schots noemen we de walvisvaart. We zitten altijd op zee. We hebben alle wereldzeeën jongen. Ja. Virtueel. Dus hier in de platenmaatschappij. En uiteindelijk... ik heb dat singeltje nog op tv geweest en daar stier ik bij mijn elektrische gitaar. Maar ja, ik speel helemaal net op dat heel noemen. Maar hier kan altijd vreemd gevoel bij van... Wat ben ik hier aan het doen? Ja, wat ben ik hier aan het doen? Maar goed, ze hadden dus een contract bij Negram, Nederlandse platenmaatschappij. En uiteindelijk, Roy Beltman weer dan producer. En die kwam ik bij de repetitie en die zei van, we gaan LP opnemen. Zo, en zo is dat dus gebeurd. En dat we hier voor mij voor de eerste 5 jaar grote studio's in Nederland is wel. En hier mijn studio in Heemstede, dat was zo'n kast van maar 24 sporen en geweldig. En daar hebben we dus die LP-opname. Roy Beltman als producer in 4 dagen of zo, 2 dagen mixen nog. En we zien eerst, we slippen dan met Kees Maat in zijn Amsterdamse eenkamer appartementje, want die weer nog aan het studeren. Maar die opnemerij kwam wel heel goed en die LP die kwam uit en dat weer en Kapervaan, dat weer een geweldig succes. Ja. En dat kwam aan bom, zoals dat. En toen kregen we de pop zien en toppop en neem het al maar op, de hele is naar Engeland op tournee en Fjouwer stond er weer echt een idioot hier. En dat is ook waarom ik eigenlijk toch van, wat ik zo straks zei, van, dan denk je van, oh jongen, wat gebeurt er al hier van net. En omdat ik het al eerst goed bijhouden hier, een soort boekhouder. Ik heb een middenstandsdiploma, Piet en ik hier in de ULO dienen. En wij zijn heel slecht in wiskunde en dat soort dingen. Ja, dus toen dienen wij, dan doen wij middenstand. Dus we hebben echt de heerste cijfers van de klasse. Ongelooflijk. En dan had ik nooit wat mij dienen. Maar ik kon het al keurig opschrijven. En dat weer wel makkelijk, want dan kon ik het staven wat ik zei. Maar ja, dat weer gewoon heel idioot hier. Dat weer echt verschrikkelijk. Echt in de 5e versnelling dus? Ja, echt alles in de 4e versnelling. 12 optredens op een dag. En je baan echt leeft in dat opzicht? Ja. Ja, dat gevoel hier
al heel gauw. Ik denk, kijk, ik wen hier gewoon. Ik wen hier van buurt. En dan moest ik maar de bus naar het station en dan met de trein. Met de Fram, desnoods. Ja, maar de Fram. En lijn 22 voor Leeuwen. Naar het station en dan met de trein naar Vlaardingen wissel. En dat weer toch dik 12 uur maar de trein. En nou ja, dat een paar keer is het net zo slim. Maar als dat, ik hier een vast rechtkaart aan. Hè, dat we dan goedkoper. Dan krijg je Vast recht. Een vast rechtkaart van de NS. Maar dan krijg je me helemaal de blubber je. En, Maar doe hier net zoiets van, jongen, dit is een soort dream die uitkomt. ja, natuurlijk. Maar En dat dat dorst het kost ook van op. alles dus. Dat dorst het op adrenaline. Ja. Dus dat op endorfines is, maar omdat het zo geweldig mooi is. Ja. Hè, want natuurlijk, en dan ik weer trein 20 of zo, nou ja, dan kist het alweer wel aan. Ja. Hè, maar op een gegeven moment, en dat is weer gewoon hartstikke mooi. Ik heb er hartstikke van genoten. Maar op een gegeven moment weer letter in dat ier. Ik denk, godverdorie jongen, dus die LP weer een succes, de single weer een succes. Wij verkocht, nou ja, dat is net om te pochen. We hebben een bijna gouden plaat. Het scheelde 12.000 exemplaren en 24.000 via goud. Nou is het 10.000 voor Leeuwen. En dus dat gong als een tierenlier. Ja, zeker in het genre muziek. Want wij hier natuurlijk, Capraferen, wie een vreemde eend in de top 40. Zo noemen we het wel, Capraferen. Nou ja, en dat we misschien denk ik wel waarom het een hit worden is. Maar het weer gewoon echt letter bleek dus gewoon arbeidsvitamine klassieker wist wel. Het kwam heel vaak voorbij. Gewoon een nederpop klassieker is het toch. En dan kist nou uiteindelijk is dat wel zitten dat zo is. Maar nou ja, maar dan krijgt de platenmaatschappij van ja, dan moet er een nieuwe single komen. Ja, dat moet toch zoiets wezen als Capraferen. Want ja, ze willen natuurlijk de boel uitmelken. Ja. Het succes, maar ja, dat weer er gewoon net. Er is maar niet van. Dus, en dat is uiteindelijk boer in de wei worden. Maar ja, dan moet er repeteerd worden. Maar dan moet ik optreden worden. We zijn 2 keer days. En we gingen in een rodi. Dus moest alles in een bus slepen, uit de bus slepen, opbouwen, spelen, afbreken, in een bus, naar de oefenruimte, uitladen. En dan moest er repeteerd worden. En dan moest creatief blijven. De holle moest fris blijven. Ja, dat lukt gewoon net als 5, 6 keer in de week optreedt. En alle andere gedocht wat erbij komt. Radio optredens, televisiedingen, wachtje, omheen je. Nou, dat is het al wel. Dus dan gaat de energie is snel voort. En de aardigheid gaat er echt gauw over. Ja, en ook die worden die al relatief snel Ja. dus. Ja. Want ik ken de documentaires en de boeken wel over artiesten, hoe de hele vrouw. Dus op een gegeven moment begint het te kniepen en te Ja. schuren en dan wordt hij niet meer en dan rek eruit. Maar dat is vaak na een periode. Maar toen is het de eerste jaar al zoiets van, nou jongens, wat het zag. Ja. Toen ben je dat gevoel ook er een beetje over. Ja, dat is ook zo. En ook omdat ik speel echt nog maar Farmers Junior wel dingen in het eerste jaar. Want Farmers Junior voor Utel kwam, maar Lidwien en ik, wij die als duo Farmers Junior heel lang nog. Dus daar heb ik boekingen maar wist wel. En ik heb mijn eigen muziek. Ik schreeuw al zelf dingen. Er wie een Piet Kokker het aanbod om een plaat te krijgen te maken van Wobbe. Dus daar wie een werk mee bezig. En toen heb ik besloten in november van 1974 heb ik de band verteld van nou, ik wil dit niet meer zo. Ik hier net een fatsoenlijke plak om te sliepen, Willem. Ik sliep dan weer bij de roadmanager. Dan sliep ik bij Fred en Erna. Gewoon op de corduroy bankstel. Dus toch tussen de fietsers en de televisie. Op een stretcher of zo. En uiteindelijk hier in de oefenruimte hier is een stukje oorskotten. En daar stier dan een bed. Nou ja, als ik naar de wc moest ik naar beneden. En dan naar de Kees Lichtendaal. Dat weer zien werkplaats. Weet je wel, daarboven weer een zolder. En dan moest ik dan naar de wc. Dat weer al hier op een gegeven moment dan is het genoeg. Dan moest ik die een reis krijgen. Ja. Wij spelen wel op het. Wij spelen dan prot in de Peel in Noord-Limburg en Brabant. En wij sliepen wel op het toneel. Dan konden we de oren thuis repeteren. In het jongerencentrum. Maar dat is van een keer wel leuk. Maar dat week op week maat. Als dat structureel is. Ja, dan. Ik wie gewoon. Ja, het had wel jaren zijn. Ik wie op een gegeven moment weer op. Ja. Ja. En ik moest echt nog in de weg leren. Ja. Ja, dat houdt een keer op. Ja. Het draaide natuurlijk om die grote hit. Gisteren even hoor. We maken aan een sprongje naar het heden toe. We hebben een boek geschreven, maar 3 nieuwe versies van Capraferen. En dit is er een van. Al die willen te kaperen varen, moeten mannen met paarden zijn. Al die ranzige twee
hebben waarde. Al die deftige pijpkensnoeren moeten mannen met waarden zijn. Al die met ons de walvis killen moeten mannen met baden zijn. Van Piet Joris en Corneel, die hebben waarde, die hebben waarde. Kaperen varen. Een van de 3 versies die Sido Martens opname had, maken had. Vreemd zal wel even hoe dat precies zit. Bij het boek Mijn jaren als zwam. En dat boek is de aanleiding om mijn toernooi voor dit 1 op 1 peteer. De podcast is vaak wat langer dan de radio-uitsturing. Bij mij stel ik nog een filmpje van, dames en heren. Want ik vind het een nieuwsgierig verhaal hoe Ian. Ja, echt in die jaren 70. En dan met Piet Kok en Frunskippen, Fungus, Farmers Union. Uiteindelijk Trelone komt in een soort solo-carrière. En dan anno 2021 nog blijkbaar de behoefte had. En dan kom ik in bij die 3 versies, Sido. Om kapervaren toch weer in 3 vormen op te nemen en daar wat mee te dwaan. Wat stuurt hij daarin? Wat had hij daarin dreun om dat nog te dwaan? Nou, omdat werd ik dan weer eens kom, mijn optreden, met altijd mensen die vregen dan, spelers kapervaren, zoals zo. En ik kan me voorstellen dat je op een gegeven moment denkt, Amahula, ja toch of niet? Nou ja, op een gegeven moment wel. Ja. En ik ben net in van de reunies en zo, dat soort dingen. Dus wel. Mijn vingers wel eens een pik een reunie, want ik vond het verschrikkelijk. Want het is proberen het op te roppen wat er ooit weer. En net meer is. Dat is er gewoon net meer. En dat moet je net proberen te reconstrueren op een geforceerde manier, vind ik dan. Maar goed, ik denk van ja, dat liedje hebben we die. Maar de Tijden voor Oren. En ik heb in 2011 heb ik al op Drang, dat is een cd van mij. Daar zit een van die versies op die hier nou op dat cd'tje bij zit, wat er bij het boek zit. Omdat ik dacht van ja, kapervaren, walvisvaren, dat is omstreden. Bedoel, we moeten zuinig wezen, maar is om de verhoud is maar dat is echt een bandenleid. Greenpeace is er druk mee bezig. Ja. En ik zie een keer en toch ben er nog een heel soort land die probeert hier links Japan, maar net alleen. Noorwegen begreep ik nog dat die nog onder het mom van wetenschap nog steeds die walvissen. Ja. Nou, ik zie een keer een filmpje van een Japanse walvisvader dan, van Greenpeace of zo, of hoe heet die, nou ja. En toen dacht ik, ja verdorie, en toen heb ik er een PNI coupletten bij schreeuwen. Oer dus dat de jacht op de walvis is maar. En toen heb ik een nieuwe versie van komen. En ik heb het wat coupletten schreeuwen en toen heb ik het op nieuwe opname. Dus dat vond ik wel leuk. Om daar
een hedendaagse versie van te maken. Een beetje maar een kritische ondertoon, zeg maar. Net belerend of zo, maar gewoon wat meer gevoel op dat moment weer. Maar de door naar dat nummer stiert dus nog wel in die zin hier dat dit cool. Want ik kan exact leerwijs mij noemen. Dat is er net zo'n tanken maart. Maar die creativiteit die krijgt al wel weer onder de gang. Ja, maar dat vind ik wel leuk om dan te proberen van vinden een nieuwe insteek. Arrangeer het op een andere manier dat het van mij toch weer interessant wordt. Want het gegeven is gewoon dat kapervaren in de versie van Fungus, ja, dat kleedt gewoon aan mij. En dat jouwt weer eens niks. Ik heb er een heel prot aan te danken. Ik bedoel, ik ben bij Fungus muzikaal volwassen worden, zeg maar, volwassen worden. En dat is gewoon zo. Het is vol mij maken en dat is gewoon heel waardevol en heel riek is dat. Maar ik denk van, ik vind het dan echt altijd een uitdaging om daar dan maar aan de gang en mee om te griemen. En ik denk van, ik het nou langzamer door, of ik het over mijn diakkoorden, of ik verhoor de melodie een beetje. Zo. Dat vind ik altijd interessant. En dat is maar het Leonard Cohen project bijvoorbeeld extra. En dan doe ik dat niet meer van Leonard Cohen. Ik denk van, ja, maar dan wil ik het wel op mijn wijze doen. Op mijn eigen wijze dan, maar gewoon op mijn eigen idee. Nou, en dat is echt wel slag. En nu hier ik die versie hier ik maak, het 2011. En nu ik hier een keer een dulcimer bekocht of zo. Dat is een Appalachian Mountains, een heel simpel instrument. Met droomsnaren en een melodiesnaar. En dan weer ik wel een griem en ik denk van, dit ken ik wel wat met de kapervaren. Dan hier ik samen melodies. Ik denk van, ik ken een hele basale versie van. Daar heb ik ontnomen. En deze versie die nog krijg jij released. Ik denk van een beetje zwaarmoedig, heel traag. En het is heel moeilijk om heel traag te spelen in dingen. Ja. Maar dat is wel een beetje mooi slepend. Ja, heel slepend. Dat is wel een beetje mijn stijl. Daar hoor ik wel van. En maar een beetje Semeon-achtig loert erin. Ja, maar dit nog maar even heel technisch. Je hebt dit zelf helemaal niet? Ja. En mijzelf ook letterlijk bij vier gesprekken thuis, onder de keukentafel, het microfoontje ervoor? Of gist nou nog wel de studio in? Nee, maar Willem, dat kind zo simpeltje in het werk. Ik weet net hoe vier toen mij ging best met de techniek. Digitaal opnemen thuis met een mooie harddisk recorder. En dan kun je het op een laptop ook doen als de Pro Tools heeft of zo. Dus dat is mijn redding geweest om zelf dingen uit te brengen. Wat zou dus eigenlijk met alle platen? Ja, dat doe ik al mijn eigen. Daarom is het echt zo makkelijk nou. Want wat ik zei, doe mijn Fungus en ik maak mijn eerste soloplaten. Hier is 3 of 4 grote studio's in Nederland. En daar wees gewoon op aanwezen. Dat wie het. Ja. En dat weer van mij natuurlijk als solist later helemaal net de betelling. En er wie een platenmaatschappij geïnteresseerd in mij. Doet in 80 is mijn laatste LP verschenen bij Philips destijds op zo'n sublabel van Philips. Ik ben de naam nog even kwijt. Fonogram? Nee, dat wie een van de grote. Ja, dat wie Philips Fonogram. Dat weer Backdoor, het Backdoor label. Dat is ook even het Fonogram weer het grote slagschip natuurlijk. Ja. Maar daaronder hangen al in een horen labels. Ja. En op een gegeven moment heb ik nog wel bezocht om bij een platenmaatschappij aan bod binnen te komen. Maar dat slag ik gewoon net. Dus dan ben ik ook vanaf 82, 83 ben ik tot 96 helemaal stil geweest. Helemaal niks met de muziek te maken. Ik zie gewoon echt, daar word ik echt wel depressief van. Maar weer een probleemperiode. Kleer mij dus. Ja, echt heel kleer mij. En toen kwam die digitale revolutie, zeg maar. En toen kreeg je al van dat soort apparaatjes. En ik denk van, dan kies ik gewoon thuis. Wanneer het daar uitkomt. Kies je opnemen en dan midden in de nacht zo'n maas betiet. Net iemand die op een vinger shot en dan kies ik gewoon in gang in. En echt op de manier waarop je denkt van ik vind dit mooi zo. En zo wil ik het wel net een producer die erbij zit van maar wat commercieel wezen jongens. En meestal maar dat wel capie is wel. Geen bemoeienis. Nee, die hele druk weer gewoon voort. En dat is gewoon weer een zegen voor mij. Ja, maar even net al te diep in zielenroerselen, maar wie dat vanwege de muziek dus stilleiders of gewoon het met diezelf net goed? Nou, of wie beide? Ja, het weer beide. Kijk, ik kreeg toen ik bij Fungus hier 74 hier ik besloten, 74 hier ik besloten naar Grutgier. En toen waren wij al bezig met een tweede LP. En ik hier oppraten, jongens, ik bleef gewoon alle lopende optredens, alle contracten die er binnen, dat wil ik gewoon net zo. Wij gingen echt een slaande ruzie of zo helemaal net. Het wie gewoon klaar. Het wie gewoon klaar, ik kon het niet meer opbrengen. En dan zei ze, maar dan moet je hier komen wonen. Ja, ik zei, doeg, ik ga net in Friesland. Ik ga net in de Rijnmond. ik logeerde bij Kees, de roadmanager. En die ging een fletje en de eerste uur op het botleggebied. Al die eeuwige vlammen, we zo te rekenen zijn te stjonken. Bij de nieuwe waterwerk. Zie je, hier zit ze, no way man, no way. Nee, daar ging ik net in te wijn. Ja. En hoe lang wordt dit? Ja.
Ja, achterna wist het. Maar op dat moment net. Nee, maar En goed. het viel er blijkbaar op als een eeuwigheid haast op een gegeven moment. Ja. En we waren in de trein en wij waren in Snakkenborn en er werd maar de fiets met een koffer gewoon en een gitaar onder die oren en een tos aan het stuur. En dan werd bij dat stomme heeghout op, maar zo'n fiets gehoord en we naar beneden langs de dokken rijden naar het station. Ja, Op geen beter kleer mee. ja, en het weer gewoon hartstikke dreig en zwier. Ja, even een tussenvraag. Hing het nog heel wat onder de staat layout? Of bist u in dat opzicht gewoon echt provinciaal, dat de provincie belangrijk voor die is? Ja. Qua stemming even gevoelsmerig, hè? Ja, ik vind het gewoon belangrijk om hier te wijnen. Ja, maar bedoel, maar dat Friesland of weer dat layout? Nee, dat is Friesland. Nee, Ljouwert is gewoon weer een Bennestedt. Maar nee, dat is gewoon Friesland. Ja. Het geheel. Ja, nou, sommigen zijn echt stadsmeesken. Die Nee, hingen ja. onder de stad en dat zwerken. Maar toen Nee. zei ze gewoon dat die hoeken daarboven onder de dik daar ergens... Ja, dat is gewoon mijn plak. Ja. De ronde, de loften, het water, is maar de eilanden. De meesken. Ja, maar de meesken. En ik hing ook wel aan de stad, maar minder als aan het geheel. Het gevoel. Ja. Het heeft toch een soort... zo'n vrijheid, zeg maar. Maar even, oké. Ja, Maar in plaats van antidepressiva had u de techniek vond, maar even simpel geredeneerd. Maar Ja, nou ja. er was een wereld van die hippen dus weg. nou ja, daar ging ik de hut in. Hè? Ja. En dat werk, daar kon ik meer frustratie in kwijt. En dat werk vrijheid van mij. En ik kook de kop leegmaatjes, zeg maar. Want ik hier dus van 9 al het aanbod kreeg, makkelijk maar solo LP. Dat is in 74 gebeurd en in 76 nog een LP. En die verkocht volle minder. Mijn eerste LP, Land en Water, die verkocht goed. Dus toen kwamen nog 2 LP, Pisces. En toen zijn ze bij 9, nou, dit wordt niks meer. Wij verbreken dat contract. Ja, geef maar een andere kant uit. Nou, dan heb ik nog in 8 zonden een LP maken. En in 1980, toen ging ik, want ik werkte bij Bob de Jong, een muziekwinkel. En toen kwam Theak maar een 8-sporen recorder. Een half inch tape. Hè, de wereldtape. En die hek mij. En ik zei tegen hem, godverdorie, jongen, dat is zo mooi wees. Ik zo'n ding, dan kan ik zelf opnemen. Want dat weet ik altijd al van plan. Ik denk, want ik hier echt 2 gewone tape recorders. En ik ook bouncen, wist wel. Hier in de spoor op het orenspoor. Hè, maar op een gegeven moment als het 4 keer die is, ja, dat is het eerste. Was het eerste opname dat we al bijna net met te volgen. En toen kwamen die 8 spoorrecord. En ze zei, nou ja, dan geeft je maar werk in. Dan vertjennen ze het maar weer op. En dat ding kostte 12.000 goenen. Oeh. Ja, dat weer, en mijn mengtafel erbij. Dat is nou nog een product, maar toen zeker. Ja, dat weer een heel project. Maar doe gewoon gek al je bandjes opnemen. Ik de 4 verlicht LP's voor Bob-opname. Maar al die bands van Friesland, de Vissers er en neem het al weer maar op. Demo's in de wenboerderij van Oekie Hoekema. Die wennen in een workerijtje van Riens Gratema in Moenheim. Zijn wietworkerijtje. En ik ook van Squallen. En die zei van, nou, kom hier maar in de score. En dat hier ik het opstelde per weekend. En dan kwamen die bandjes en ik al die 2 nummers opnemen. En dan heb ik met Jan de Jong en Leo Roodhoff de LP Nooit Genoeg opgenomen. In het oefenhok van Jan de Jong. En die wennen in Oortjerk. En die man heb ik opgestuurd. En op een gegeven moment kreeg ik van Phonogram, nou, we willen dat wel uit aan. En dat is in 1980 gebeurd en dat was Nooit Genoeg. En dat waren echt geen succes. En doe ik echt zakken gefrustreerd. Want ik kon net relativeren willen. Ik dacht, wij hier maar fungus zo'n verschrikkelijke verleende start hoor. Ik denk, nou, als ik een plaat uitbreng, dan gebeurt het echt. Ja. Dan vrees je me hier, dan vrees je me daar. En dan kom ik zus en zo en zo. En een tournee en bla bla bla. En ik verkeep het zien 12, 13 tours en LP's. Nou, dan weer gewoon het zo. Net eens hier te wassen op Sidomats uit Ljouwert. Dus dat weer een heel gelach. Want ik kon dat net verwerken. Want mijn insteek weer gewoon verkeerd. Ja. En daar heb ik een heel groot les van hoor. Ja, correct. Ja. Dus daar raad ik wel wat van in Ja. de Lietse Loer. Hoe heet dat in het Fries? Nou ja, zei ja, ken. Het was alles even nou ja, op 0 zet dus. Ja. Wat die is er ondertussen? Wat voor baan hier is? Nee, ik ging in baan. Ben je baan? Nee. Net Dus als geen uitkering. Wow. Dus Ja, heftig. en ik ging hut erin Ja. om je zin te verzetten. Maar dat is wel een periode dus West. Ja, zeker. Dat zei ze niet ongeveer. Ja. Kijk, en toen kreeg ik... ik hier ondertussen hier een loopgroepje op een Froskepolen. Een loopgroep Froskepolen, wie ik begon. Ik een jongen hier dienen. En ik weer trainer bij een triathlonclub. Dus ik weer heel bond maar die sportwanden. Ja, en zo ken ik die. Want ik had die eerst als renner ben ik die zien kwam. Ja. Als sportverslag, ja. Ja. En op een gegeven moment kreeg ik... En er trainen jongens bij mij. En daar zit Rieks Hemmen bij. Van Hemmen en Sol als communicatiegroep, HSG. En
Die zei van, jij bent toch die en die van Fungus en zus en zo. En dan kregen we, praatjes. En toen heb ik heel lang copyrightwerk gedaan voor dat reclamebureau. En op een gegeven moment kwam er een vraag van VV Friesland. Die wonen reclamespotjes aan, hoe Friesland, om in de Randstad reclame te maken op de radio. En toen zijn ze, er kist ook wel drie verschillende coupletinformatie. Hoe Friesland, Wetterland, hoe de water, de eilanden zijn en nog iets, drie dingen. Ik drie teksten geschreven, nou dat vonden ze goed. En dan zijn ze van, dat kist al mooi even opnemen op de wijze van cameravaren. En dan ben ik bij Walter Tremp in de studio in Bitgem. En maar Jan van Alphen op bas. Hebben we die drie spotjes van 15 of 16 seconden hebben we opname. Mijn coupletje en dat heb ik dan inzongen en alles. Ik denk van verdomme nou een tijd jongen, dat kist al. Waarom doet er niks meer mee? En zo heb ik mezelf in mijn kop onder de kontje. En ik denk van, maat maar die muziek aan de gang. En zelf techniek kocht, letterlijk dus. Ja, doe ik aan dat hele digitale gebeuren. Maar goed, toen is al de ondervinding mee het opnemen en dat soort zaken. Dus de begon net op nul. Nee. Net op scratch. Nee. Maar gewoon alles wel opbouwd. En de digitaliteit omarmen dus. Ja, zeker. Ben je net gek in het begin, maar eerst weer alles analoog. Ja, nee, maar ik ben... En dan best eerst in de herstart, dan komt in die digitale wereld te lonen. Ah jongen, wat een gemak. Wat een gemak. Ja, ben maar niet eens. Kijk, en de discussie over analoog en digitaal, ja, daar bemoei ik me niet mee. Ik ben net een audiofreak of zo, dat ik 16-bit en 24-bit onderscheiden kan. Ik jij dat net. Ja, ik heb 30 jaar Slayer achter de recht, dus dan mag het mij niet vregen. Nee, want ik heb er maar wel terecht. Ik heb het verschil ik net meer. Nee. Nou, dat zal ik leeftijd en mijn wandsmaak, daar staat niet te verzwarren, ik heel doof ben. We praten even verder, ik wil even misschien wel een heel belangrijk nummer van de loper, geef even een draaien. Oh ja. Maar ik maak het wel een soort sleutelnummer van die neer of net? Ja, dat mag. Ja, maar staan even nu lezen. Ja. De loper, zie je ook. Schaduwjager in de stilte. Weer keert de loper. Vertrekt vandaag tijdloos geweten. Stof slaat neer op zijn schenen. Zweet prikt zijn ogen uit. Toch verplaatsen die benen de ziel van een bestaan. Diepe sporen. Zachte vederlichte voetstap. Daar gaat het lopen. Het zwarte bos, de zwoele zeewind. Stof slaat neer op zijn schenen. Zweet prikt zijn ogen uit. Toch verplaatsen die benen de ziel van een bestaan.
Kijk, want dit is, want toen nam ik nog analoog op. Ja, toen doorde ik nog net aan om dat ODS zelf te doen. Dus allemaal drums en allemaal, dat is al ingewikkeld. Maar het is toen jij welke versie dit is van de loper? Ja, dat is van de eerste cd. Van de cd De Loper. Maar Saai waar, en zit Jong. waar ben je hier op de jaren verder? Jan, in ieder geval Jan van Olfen. En ik denk, hoe heet die drummer nou? Dat is een vriend van Jan. Dat weet ik niet meer zo. 1, 2, 3. Ik kan niet opkomen. Maar Jantje van Olfen heb ik heel prot. Hoe symbolisch is de loper voor die periode dat je kijkt ook hier? Toen is neemt even, achterna heb je zo'n tijdelijk afskier van muziek en het hele screwen. Ja, tuurlijk. Dat weer op 15 en 16 jaar. Nou ja, maar goed, op het leven gegeven. Ja. Maar goed, en dan komt terug de rin. Ja. Komt weer een beetje in ritme. En dan eerst pakt die muziek weer op. Ja. Is de loper daarin wel belangrijk best? Ja, zeker. Want dat lopen heeft mij ook wel... Nou ja, dat klinkt alweer zo zwier. Maar daar kreeg ik wel wat zelfvertrouwen van. Want ik hier een heel laag zelfbeeld. Dat heb ik altijd hoor. Altijd, je kind dat volle bed is wel. En het stelt net zo volle voor wat ik doorhol heb zo. En dat komt echt van huis uit. Je moest dan vooral net een volle idee hebben dat je wat dient. Dat je wat voorstelt, want dat wil je gewoon net zo. Hè? Ja, wat de begangst is uitsturing mij die dubbelhiet. Van de ene kant dadingsdrang ten opzichte van met het al je wolk. Lik maar stop je of krijg weer net. Ja. Vreemde discrepantie zou dat als een mooi. Nee, maar dat is een beetje de spagaatwerk wel. Het zit heel erg in mij. Het is heel erg onderdeel van mij. En dan maar uit die wrakseling komen misschien ook wel die mooie noemers. Ja, misschien wel, ja. We net alles psychologiseren, hoor op. Nee, maar dat is gewoon wel. Want dat zei ik ook. En dan denk ik, als ik dan let waarom, Harkje, ik hark eigenlijk nooit naar mijn eigen dingen. Eigenlijk pas hier aan letten en dan denk ik van, dan komt er wel eens wat voorbij. En denk ik, dan eens even naar Harkje, hoe die ik dat doe. En dan denk ik van, zo zit het wist wel. Ja, want we draaien nog de loper. Kist dat weer onjaren dan? Of ja, ja. Want het is alweer te lang liegen. Nee, maar dat is gewoon, daar zitten gewoon dingen in, die hebben gewoon met de maatje. En dat is net één op één, dat is dat zo zwart-wit lezen kerst uit een tekst, maar het gevoel zit erin. Ja. En die sfeer, dat is echt iets waar ik naar zocht. Maar. En dat is, soms slagen dat goed en zulke teksten. Het is een heel associatief alweer. Oorleding om daar te vragen is het boek Mijn jaren als zwam. Ja. Lees de titel even uit als worst. En het hoeft net beslist. Meestal is van fungus is eigenlijk zwam in het Latijn. Paddenstoel. Fungus. Eigenlijk heel simpel. Eigenlijk heel simpel. Ja. Maar zit je nog een laag achter of zo? Dat is die als een soort paddenstoel viel. Dus dat vind ik ik maak het onderdeel uit van fungus. Ik ben hier van de fjouwer. Dus ja, mijn leven als zwam, dat klinkt wel heel erg. Maar ik denk mijn jaren als zwam. Dus ik vond het eigenlijk wel grappig dat ik een beetje, dat je even denkt, hè? Het valt wel op, ja. Wat bedoelt het dan nog maar? Ja. Zo, maar dat is dus, fungus is gewoon zwam in het Latijn. Maar mensen het boek kennen, wat lezen ze dan? Anekdotes? Anekdotes en waarom. En hoe het komt, hoe het zo kwam is. En eigenlijk een beetje de hele onrennen naar de momenten op zich. En hoe het eigenlijk weer onrent afloopt, zeg maar. Het begin en het eind. En er zijn zo volle foto's en er zijn zo volle... En dan ben net al hier... kijk, wij weer net een band van hotelkamers in mijn kort timmerie. En alleen nog de blauwe smarties, wist wel. En dat soort riders van 20 pagina's. Had er een kratje bierstie en een gezinsfles Fanta. Van mij dan weer het wel kleren en wat klefferbroodjes kaas. Maar we hebben zoveel mij maken. En dat weer... het twakje Pinkpop. Ja. Boetelon. Ja. En zeker in die tijd. Ja, dat is weer heel bijzonder. En nederpop zien bijvoorbeeld. En dat weer echt uitzonderlijk. Dat is mijn kwarte periode. Is, maar hier een Focus en Cube in de Blizzards. En Kayak Leuk en Fungus dan en nog 1 of 2 andere bands. Dat weer een live muziek op televisie. Nou, dat weer onvoorstelbaar. Maar toen kwam ik een van dat soort muzikanten naar bands. Ik word zien in het circuit zeker ook net. Ja. Want toch even tot de verbeelding sprekend is natuurlijk Pinkpop. Ja. Daar gaan nog net volle vriezen op dat podium staan even mee. Hoe was dat ervaren? Junkie XL? Is het? Onder oren? Ja, dat is een beetje geleende Friers. Dat zijn echt een Fries wel. Die maakt annexeerd oudste is meer een Granger. Ik lang in Granger wennen. Maar hij kan een links met Friesland, Ljouwert. Had je wel. Ja. En natuurlijk JP, ik ben zijn achternaam even kwijt. Die bij Douwe Bob.
Maar echt een Friese band had er net stiend al. Nee, Echt een Friese artiest. Nee. Volgens mij net. Nog Nee. steeds net. Nee, Gint Wadders, de Kast net. Nee, de nee, Kast toch ook hoe net. dat soort namen hast. Maar hoe wie dat? Bij welke line-up steen je hem daar? Wist dat nog? Ja, in jou en zondag maar Rory Gallagher. Maar de Chieftains en Status Quo. Ook leeuwen. En komt dat soort man gewoon simpel te zien dan backstage? Of Nou, wie backstage wel een hele andere beleving als het zien wordt? Nou, dat we, nou in jou en zondag weer het eigenlijk heel erg vervelend waren. Rijn waar. En dat we doen in het Dr. Damenpark in Geleen, dat we eigenlijk een soort Cambuurstadion. Het podium weer op de tribune. Zeg maar de overdekte tribune weer het podium. En onder de kleedkamers, dat weer echt uw kleedkamer. En er weer een zwembad achter. En dat weer echt bij de backstage weer dat olie. Maar daar gebeurde eigenlijk helemaal niks, want dat weer gewoon zuterig waar. Dus God. ja, koud weer niks van. Dus eigenlijk, ik heb wel andere bands gehad natuurlijk. Rory Gallagher weer echt geweldig, dat is weer de afsluiter. Maar doe ik in Seizenzond, wie ik echt wel linnig, doe weer het 30 graden zijn en doe weer die backstage echt hier. Maar ja, dat weer mijn Roger Chapman van Family. Ik weet niet, die helemaal, die gong toch alles in en die klom er op een kast en zo, die hing daar en dat hele zwembad, dat lag helemaal vol met al die dwazige dog en meesken en dronken en stoned en neem het al maar op. Maar ik zie rock'n'roll dus. ja, echt rock'n'roll. Dus, maar ja, nou ja, ik heb me er nooit zo. Ik heb er wel bij jongen drinken weer mij en dat weer op zich wel grappig. Maar ik zit er een beetje bij mijn nuchtere kop uit de scherm zo van wat een heel bizarij. Ja, ik ben altijd redelijk. Ik ben net zo van de seks, drugs en rock'n'roll. Die muziek maak ik net en die fungus wie ik net zo'n band. Wij staan, nou ja, daarom hier wel een prot wil en een prot lol en we wel voor mij maken, maar dat soort dingen. Daar wil ik een prot over dreunen, Willem. De verhaal wordt mij hier mooi, hè? Ja, best smeuïge verhaal. Dat zijn de smeuïge verhalen die het iedereen eigenlijk jaren wil. Ja. En dat begin ik maar in het boek. Seks, drugs en folk gaan niet samen, maar seks, drugs en rock'n'roll. Dat is gewoon, dat is het verhaal net. Nee. Ik vind dan wel dat ik, daar heb ik het dan ook hoor, ik heb wel één keer de bleertebarsten van de jongeres van Lucifer jongen, Margriet Eshuis, maar dat weer puur per ongeluk, omdat ze haar omstier te klein van optreden. Functioneel bloot. Functioneel bloot. Ja, nou ja, maar hey, dat kun je toch weer opschrijven in de boek. Nee, maar ik bedoel, maar dat weer gewoon. En ik heb maar elke weer een man terug Nederland toert, zeg maar. Dat werkt in Seizenzond. Dat wie eigenlijk de eerste band die in de theaters gong. In het plush, rock in het plush. En daar heb ik echt dat soort dingen nooit meegemaakt. Er waren wel roodjes bij die het verschrikkelijk aan de snui waren. Maar de spieders zijn, die jongen moest niks aan verschrikkelijk het werkje. Die zijn maar zaken regen elke joen. Dus daar wie ik wel soms een beetje niet helemaal te vertrouwen types. Ik denk van nou, maar net de volle sissen. Van dat het net goed is of zo. Beetje moesje, maar goed. Ja. Even door de kant. Maar nee, via de hek helemaal geen idiote toestand of uit de hand lopen. Nee, het wil je hartstikke eigenlijk wel redelijk gemoedelijk. Dus zie je het wel gewoon te blauwen. Maar dat weer eigenlijk het enige. Maar zoals mijn plezier op waarom dus. Ja, zeker. Maar echt excessen heb ik net meegemaakt. Doe vertel eens te keren met Piet dat je hem een middenstandsdiploma helemaal. Dat vind ik geweldig. Mooi verhaal trouwens. Maar dat je hem dus alles bijhouden. Haast dat eigenlijk niet bij de fungusperiode? Hoe we dus bijhouden en wat voor opzicht? Nou ja, schriftjes van je spelen Salet thuis, dit dat zijn al die agenda's hè, die ik. Maar de hele fungusperiode stiert echt nog eigenlijk op ja, papier. daarom wist ik het extra precies. Want ik heb alle optredens staan er ook in. Die we die hebben in Vuil en Zand bijvoorbeeld. Nou, ik denk wel ver over de 100 is wel. En voor een band in uw genre weer dat gigantisch. Wij spelen, wat ik zei, twakkedijs. Medisch en jongens is het wel. En nou ja, dat weer gewoon scrappen. En dat is in die, nou ja, even is dat leuk, maar ja, er komt een keer een nee, maar dat hier ik al die keurig op kunnen hoe het gong en werd het aan wie en werk slipt hij en weet ik veel wat al. Ja, dat weer. Fantastisch man. Ja. Goed, daar is dit boek helemaal op baseren. Ja. Is dit een soort oorsluitend verhaal of net? Of Christen pro de vragen hoort, ik mag het maar eens gewoon opschreeuwen en publiceren. Wat is de motivatie was om dit te maken? Ja, omdat het zo'n wichtige periode is. Van mij zeker. En had je daar wat ouder worden, nou zocht je er wat vaker op waarom. Hè? Ik heb meer verleden dan toekomst natuurlijk, zo simpel is het. En van het verleden moet ik het had. Nee,
Nee, maar dat is gewoon een hele waardevolle periode en een vormende periode. En wat ik zei, het heeft mij muzikaal volwassen maken, zeg maar. En nou ja, als je daar dan wat mijmerend wat ik zei, als ik kan net ergens komen, maar een optreden of zo, dan is er binnen altijd wel mensen die ter oren fungus beginnen. Ja, ofwel mijn solo, ik heb je op Pinkpop gezien, of ik heb je daar en daar gezien. En weet je dat nou ja. Dat weet ik natuurlijk niet meer vaak. En je hebt naar ons geslapen toen je daar en daar was. Nou ja, en dat ene verhaal triggert het orenverhaal. En wat ik zei, dan denk je van nou ja, dus misschien ook ter lering. Want ik heb het met Willem de Beeld, die ken je misschien ook wel. Ja, muzikant. Echt een goede kennis en dan heb ik het ook wel zo gewoon. Ik zeg van die jongens van tegenwoordig, die hebben geen idee hoe dat vroeger ging. En die zitten op 3 draaien of zo, als een opleiding. En denken dat al je, dat het een soort management is of zo. En dat je dat al je leren kennen. Maar de praktijk is oors. Ik vind het, ik weet het, sommige dingen kan je het leren. Daar is geen opleiding voor. Nee, maar dan moet je al stroekelend en botsend en achterkomen hoe het werkt. Ja. Dan moet je voor op je bek in en ja. En hij zei, want er zit echt een heel lang hoofdstuk over mijn ervaring met platenmaatschappij, met muziekjouwerij, met producers en hoe dat al je werkt en hoe het volle vrijheid dat ik nou heb bijvoorbeeld met digitale. En hoe de platenmaatschappij veroordeeld ben natuurlijk. Hè. Wij zien het met Negram. En Negram hier George Baker Selectie, hier BZN. Hier de wereld aan artiesten die een heel project inbrachten. En dat wie één grote ruif. En daar konden ze mee experimenteren. En dus die zeiden van, fungus, nou ja, laat maar een singeltje opnemen, wist wel. Baat het niet, schaadt het niet, zo wel. Sido Mats, nou laat die man maar een plaat opnemen, de titel is ervoor. En dan zien we wel wat het succes wordt hem net. Dat riskeren we gewoon. Maar risico's is gewoon voort. Ja. Dat in je platenmaatschappij neemt risico's. Ik heb bij per independent labels ook wat dingen uitgebracht. Nou, dan mag het persen zelf betalen. Dan mag de opnames zelf betalen. Ze sturen 60 mp3'tjes rond. En ze sturen 20 cd'tjes rond. En als er geen reactie komt. Nou, jammer Sido, we hebben het best dingen. Maar ze willen het net. Wist wel? En dan sturen ze keurig maar DHL komt dan weer mijn bus en die komt de resterende 1400 cd's brengen. En die staan er bij Duipzouder. Ja. En zo is het een beetje. Ja. Excelsior is een hartstikke leuk label, maar de mag safvol zelf ervan. Maar safvol investeren. En dat weer maar twarres, wie het volgens mij ook al zo, want ik ken al media aan praat. En die zei ik van de videoclipjes en alles. Al je keuren weer waarom betellen, maar al je keuren weer waarom betellen worden. Ja. Er zat een goede kennis van mij, een goede vriend uit Bouke Algra. U niet onbekend. Je zegt, Willem, it's not about the money, it's all about the money. Ja. En dat wie zo en is nog steeds zo aan de oren kant. Een protomeester van die leeftijd. Die murmelen wel eens van vroeger weer alles beter en toen was dit en toen was dat. Maar ik zei, het is wel de ultieme vrijheid in Burg. Ja. Anno 2021. Ja. En dat is do it yourself. Ja, do it yourself. Dat denk ik ook. Dit is instelling dat wij rondzogen naar de jaren 60, 70. Dat we natuurlijk in de beeldvorming een en al vrijheid. Maar toen speelde dat yield al een hele grote rol dus. Ja, maar in dat opzicht best nou vrijer dus. Ja, maar dat is echt een verhaal wel, Willem. Van de artiesten die sign on the dotted line wie het dan weer zo. Tegen het contract maar en ze hebben net geen idee wat het betjut. Dat ze 1% royalty krijgen of zo. Of helemaal geen royalties. Dat ze de rechten... Het grote yield gang meestal naar de managers ja, dan. En dat ze de rechten verkwanselen. Ja. Ik meen dat Bob Dylan ook de rechten van zijn allereerste plaat nog weer omkepen moest. Dus wel. Ja. En ik heb... Hij had ze nou weer verkocht, hè? Ja, het is nou weer verkocht. 400 miljoen? Ja, ik denk van ja, die denkt dat ik ben 80. Jou dat geld nou maar. Ik had nou nodig. Ja, ik ken het nou broeken. Ja. Nee, ik heb andere... Wij zouden toen nooit ja. Nee, geen idee. Nee. Misschien een alimentatie. Je weet wat die man uitvreten had verder, maar ja. Nee, maar ik heb André de Raab, die werken bij Intersong Bazaar. Een hele grote uitjouwerij, muziekuitjouwerij. En daar hebben wij contracten mee. Maar die kregen een trein 30%. Intrede deal van die moet maar stemmen yield. Maar dan kreeg je wel een voorschot. We hebben een paar keer voorschot van 1000 goenen. En we hebben een voorschot gehad van de platenmaatschappij om een bus te kopen van 24.000 goenen of zo. Maar dan moest al die keurig weer ombetalen worden. En ik ging André bellen en die is nou boven Jan. Die heeft zijn eigen maatschappij en bla bla bla. En zijn zoon rijdt, hij is CEO en zijn zoon leidt de organisatie en klaar allemaal. En die zei ik van ja.
ik zei tegen hem, wij hebben een contract mee in de Songbazaar. Ik meen dat wat 10 jaar geldt, is wel gildig weer. Nee, zei dat is voor je leven. Die rechten van die nummers liggen gewoon bij de muziekjouwerij voor 33%. Wow. En dan kist je hoog of leeg springen. En als er wat wordt, dan kist die waarom keepie. Ja. Van die eigen zangjes, is het wel? Ja, bizar. Hè? Ja, en dat is dan maar een beetje lieds. Maar dan kist nagaan hoeveel heel platenmaatschappijen en vooral uit jouwerij en muziek uit jouwerij verdienen. Want eigenlijk werd ze heel weinig voor te dwalen. Want die plaat verkeert zichzelf dan als het 1 keer rint. En de muziek uit jouwerij hoeft helemaal niks te dwalen. Nee. Die kunnen gewoon achterover leunen. En af en toe even zien, aardig saldo is het wel zo. Oh, er is er wel wat bij. Klinkt mooi, maar ik kan me voorstellen dat het zelf maaien, het zelf creëren, Ja, het zelf publiceren, meer, nou, dat is wel dankbaar. meer bevrediging, Ja. meer dankbaarheid oplevert, denk Ja. ik, bij Sido Martens dan Nou, bij mij in ieder geval wel, een ja. bankrekening vol mee. Ja. Ja. Ik ging gewoon doen wat ik wil, muzikaal. En ja, kijk, als dan denk ik even, er komt nog steeds wat, weet je wel, wat we in het begin nog hadden. En als het net is, ik zie je er net naar, weet je wel, maar er komt gewoon, dat is een spontaan iets bij mij. Daar zie ik net naar. Ik ga net zitten en dan moet ik wat maatje. Maar ja, ik denk van ja, dan wil ik het echt, dan vind ik het echt mooi om het uit te ronden en dat er een plaat is, want dan is het in mijn heel hol echt weer rustig. Want dat is clear, weet je wel. En dan komt er misschien wel weer wat nice en misschien ook net. Dat heb ik heel lang toch. Misschien komt er nooit weer wat. Maar ja, dat is dus, er komt nog steeds wel wat. En daar ben ik hartstikke blij mee. Blue, trok in. Show maar even wat er van komt qua creativiteit. Maar altijd weer wat nice is, best meer dan welkom in Noorderwind. Sido, wij moeten nog eens een keer zitten hier. En dan geven we gewoon de hele week vol praten over alle verhalen en die ideeën. Hoe de muziek wordt haast enorm volle cd's en boeken inmiddels op die namen. Maar dit weer even in het kwart een idee, een gevoel achter het boek. En daarbij dus ik de nieuwe opnames van de grote hit eigenlijk. Maar jaren als zwam. En kaperen, varende. Sido, dank u wel. Graag gedaan. Als mensen dit jaren en die willen iets met dat boek of die opnames, kan dat via een site, Facebookpagina of wat oors? Ja, Facebook en sidomartens.nl is mijn website. Ja, dat lost hem al je wel op. Mensen me vinden wel en dan kunnen ze op internet heel makkelijk. Tot de volgende keer. Dank u wel. Doe ik bedankt, Sido. En Graag gedaan, Willem. we draaien nog een van die 3 versies van Kaperen varen. Dit is mijn Willow. Je speelt het Willow op. Oké, oh mooi. En Lilian Tam, drumster. Al die willen te kaperen varen, moeten mannen met baarden zijn. Al die ranzige tweebaklusten, moeten mannen met baarden zijn. Jan, Piert, Joris en Corneel, die hebben baarden, die hebben baarden. Jan, Piert, Joris en Corneel, die hebben baarden, die hebben baarden. Ze varen mee